Het voortbestaan van de Zeeuwse stranden staat onder druk. En dat heeft niet alleen gevolgen voor de veiligheid. Het zand is echt van groot belang voor de gemeente Veeren. Het heeft een grote economische waarde. Dus zonder zand geen klant, dat is echt zo. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Provincie wil aanrijding met reeën terugdringen. En zorgen over de spoedzorg bij tandartsen. Goedenavond. Door zeespiegelstijging en zanderosie staat het voortbestaan van de Zeeuwse stranden onder druk. De stranden worden kleiner en dat is slecht voor zowel de kustverdediging als de economie. Daarom is er nu een onderzoek gestart om een oplossing te vinden. Onlangs heeft de onderzoeksorganisatie daar €5 miljoen subsidie voor gekregen. Dit is een beeld dat we regelmatig zien in Zeeland. En in de toekomst gaan we dat misschien nog wel vaker zien. Want de Zeeuwse stranden staan onder druk. Zeespiegelstijging komt eraan. Daar zullen we dus meer op moeten gaan doen om dat in staat te houden. Dat kunnen we op hele verschillende manieren doen. Maar we zullen in ieder geval meer zand voor de kust moeten gaan brengen. Een voorbeeld daarvan is zandsuppletie, het opspuiten van de stranden. Voor Zeeuwse gemeenten, zoals bijvoorbeeld Veeren, zijn de stranden ook van groot economisch belang. Je ziet het, hè? Nu ligt er voldoende zand. Maar het zand is echt van groot belang voor de gemeente Veeren. Het heeft een grote economische waarde. Dus hebben we geen zand. Ik heb ooit de slogan bedacht, zonder zand geen klant. Maar dat is echt zo. SOURCE is een onderzoeksproject naar zandsuppletie dat een subsidie van €5 miljoen heeft gekregen. Want een breed strand is niet alleen belangrijk voor het toerisme, maar heeft ook met veiligheid te maken. Ik denk dat we ons met z'n allen heel erg veilig voelen. En dat is ook terecht. We zijn heel erg veilig. Maar die klimaatverandering zet wel door. En die zeespiegelstijging, die zien we al en die gaat steeds sneller. Dus daar zullen we meer en meer op moeten gaan doen. Ja, het strand heeft het zeker zwaar, want dat hebben we al gezien. Hè? Dat komt niet vaak voor. Maar afgelopen zomer natuurlijk dat de planken wegspoelen, de kortjes wegspoelen. En ineens is het ook zoiets van de toeristen. Wat is er aan de hand in Veeren? Het is echt van groot belang dat het strand gewoon goed is in onze gemeente. En ik praat erover verder met collega Anke Tannihattu. Die staat bij het Badstrand in Vlissingen. Ja, Anke, miljoenen euro's zijn er dus uitgetrokken voor onderzoek. Is het nou zo slecht gesteld met de Zeeuwse stranden? Nou, wat de veiligheid betreft niet, dat hebben we net kunnen horen. Maar die kustgemeentes die willen heel graag dat strand breed houden. Zo'n 40 meter breed, dat is het streven. En op een aantal plekken langs die kust is dat maar 25 meter als het gaat om de bewaakte stranden. Dus daar willen ze wel verandering in brengen en dus die stranden gaan verbreden. Ja, hoe gaan ze die stranden dan ophogen? Is opspuiten dan de enige optie? Nee, opspuiten is een mogelijkheid, maar er is ook nog een andere manier. En dat is zandbanken aanleggen. Dat hebben ze ook bij Den Haag gedaan. Daar bij de kust hebben ze een enorme zandbank voor de kust gelegd. En die ligt onder water, maar door stroming en door de wind schuift dat zand langzaam zo het strand op. En dat is natuurlijk ook een manier. Maar of dat voor Zeeland ook werkt in een soort kleinere variant, ja, dat gaan ze dus allemaal onderzoeken nu. Anke Tannihattu, dank je wel. En je zag hem net nog aan het woord over de zandsuppleties, maar dat was wel een van zijn laatste klussen. Want wethouder Marcel Steketee van de gemeente Veeren stopt per direct en verlaat de politiek. Intern hing zijn vertrek al langer in de lucht. Maar zijn partij Hart voor Veeren probeerde het tij nog te keren. Vanaf het zomerreces kwam Marcel bij ons, gaf aan, joh, ik vind het hartstikke leuk mijn werk buiten. Alleen binnen in het gemeentehuis tijdens de vergaderingen, ja, ik krijg er heel weinig energie van. Nou, daar hebben we een aantal gesprekken met hem over gevoerd. Alleen dat heeft hem helaas niet op andere gedachten kunnen brengen. Hart voor Veeren zit nu zonder wethouder. Maar wat nu verder? Ik hoop dat Marcel ook behouden blijft voor onze partij Hart voor Veeren. Want daarvoor is hij gewoon een hartstikke belangrijke persoon. Maar we moeten eerst even kijken hoe nu verder. Wie Steketee op gaat volgen is nog niet bekend. Bij Leeuwendorp is vanmorgen een 57-jarige man uit Arnhem-Muiden om het leven gekomen. De automobilist reed rond 7 uur op de postweg toen hij tegen een boom reed. Meerdere hulpdiensten rukten uit, maar konden niks meer voor het slachtoffer betekenen. De weg is enkele uren afgesloten geweest voor verder onderzoek en opruimwerkzaamheden. De provincie wil het aantal aanrijdingen met reeën terugdringen. Aanleiding is de toename in het aantal ongelukken de laatste jaren. Op de kop van Schouwen lijkt het probleem het grootst met meer dan 300 aanrijdingen per jaar. De provincie wil de dieren eerst met onder meer hekken van de weg verjagen. Als dat niet lukt, wordt een aantal dieren afgeschoten. En het liep vandaag wederom storm bij de inschrijvingen voor gratis boompjes van de Zeeuwse Milieufederatie. In totaal werden er ruim 18.000 vergeven.
Binnen 2 uur was de helft daarvan al gereserveerd. Met de actie wil ZMF in samenwerking met de gemeente Zeeland vergroenen. Het is de 3e keer dat de actie wordt gehouden. Uiteindelijk doel is om 380.000 bomen te planten. Voor iedere Zeeuw 1. De bomen worden in december uitgedeeld. Tandartsen in Zeeuws-Vlaanderen vinden het zorgelijk en onwenselijk dat 2 commerciële praktijken hun spoeddiensten willen laten overnemen door een praktijk in Oost-Soeburg. Dat betekent dat vanaf eind dit jaar ook mensen uit Zeeuws-Vlaanderen die buiten kantooruren en in het weekend een tandarts nodig hebben, zo nu en dan een stuk verder moeten rijden. Als een kind op zijn tanden valt, de tand ligt eruit of is ernstig beschadigd, hoe sneller dat kind door de tandarts gezien wordt, in die stoel bij die tandarts belandt, hoe groter de kans is dat die tand het overleeft, dat het goed afloopt met die tand. En dat is vooral wat we allemaal willen voor onze patiënten en waar wij ons zorgen over maken, dat het daar fout zal lopen. Natasja van Moerkerke is tandarts in Terneuzen en ze spreekt namens haar collega's in de regio. Overvallen voelen ze zich nu 2 mondzorgpraktijken uit Hoek en Oostburg plannen hebben om in de weken dat die spoeddiensten moeten draaien de patiënten naar de overkant te sturen. Niet iedereen kan zomaar in zijn auto springen en door de tunnel rijden. Als je minder mobiel bent of een beetje de kwetsbare patiëntengroep, voor hen is dat echt niet evident om naar de overkant te rijden. De 2 praktijken die gaan doorverwijzen naar Oost-Soeburg zijn onderdeel van MacDo, dus een onderdeel van een keten. Commerciële tandartsenzorg is in opkomst, ook in Zeeland. En dat betekent wisselende tandartsen en assistenten, geen vaste gezichten meer en geen praktijkhouders meer. Bij ketens merk je vaak dat het verloop van de tandartsen wat groter is. En wij ook zij zoeken minder contact met de rest van de collega's in de streek. We zien hen iets minder vaak op vergaderingen of als er een cursus te doen is. Ja, de betrokkenheid is toch wel wat minder. En dat vinden we jammer. We praten erover verder met Marieke Kerklaam. Ja, Marieke, waarom maken die 2 praktijken uit Oostberg en Hoek eigenlijk deze stap? Dat is eigenlijk niet helemaal duidelijk, want die MacDo-praktijken die vallen onder een grotere keten en die willen ons niet te woord staan. Wat wel duidelijk is, de problemen met spoedzorg in Zeeuws-Vlaanderen zijn eigenlijk helemaal niet zo groot. Het liep eigenlijk best wel goed. Dus die problemen die op Schouwen-Duiveland speelden, de reden om de spoedzorg hier te concentreren in Oost-Soeburg, dat speelt niet in die regio. Ja, je refereerde net ook al eventjes aan. En een groot deel van Zeeland is het al geconcentreerd. Die spoedzorg in Oost-Soeburg. Wat zijn daar de eerste ervaringen van? Ja, klopt. Sinds deze zomer, voor mensen uit Walcheren, maar ook uit de Beverlanden en uit Schouwen-Duiveland, die moeten hier naar Oost-Soeburg als het buiten kantooruren spoed is. Tandartsen hier in de regio vinden het eigenlijk nog te vroeg om daar iets over te zeggen, maar ze doen wel een oproep aan Zeeuwen. Wat is er nou gebeurd met een nieuw fenomeen voor Zeeland, namelijk spoedzorg niet lokaal in een klein rayon, kleine regio, maar groter. Hoe bevalt dat nou? Hoe werkt dat nou in Zeeland? Dus dat is een oproep. Heeft u die zorg gebruikt? Meld het even bij uw tandarts en vooral, hoe ging het nou? Ja, Marieke, hoe gaat dit nu verder? Komen er nou meer van dit soort ketens? Nou, 1 ding is wel duidelijk, die ketens gaan niet meer weg. Wat je bij de tandartsenzorg ziet in Zeeland is eigenlijk hetzelfde als wat er bij de huisartsenzorg in Zeeland gebeurt. Er komt wel nieuwe aanwas, maar dat is veel te weinig. En die nieuwe dokters en ook tandartsen die willen niet meer dat hele gedoe van een hele praktijk runnen. En dat gedoe, de administratie en alles daaromheen, dat nemen die ketens over. Dus dat gaat niet meer weg. Ja, die concentratie van die spoedzorg wordt natuurlijk uiteindelijk veroorzaakt door het tandartsentekort. Wordt daar nou eigenlijk nog iets aan gedaan? Ja, niet wat de tandartsen hier in Zeeland zouden willen. Die willen eigenlijk het liefste een opleiding in de buurt, in Rotterdam. En dat de mensen van die opleiding hier in Zeeland ervaring opdoen. Nou, het laatste rapport wat er naar voren is gekomen, hebben ze gezegd nee, er komt geen opleiding in Rotterdam. Maar we gaan wel proberen die tandartsen meer ervaring op te laten doen hier in de regio. Maar dat zou betekenen dus dat de opleidingen nog steeds in Nijmegen blijven. Dus het is een beetje een halfslachtige oplossing, maar niet de oplossing die de tandartsen hier voor ogen hebben. Marieke, dankjewel. De zon had moeite met de mist vanmorgen. Daardoor duurde het allemaal wat langer dan de afgelopen dagen voordat hij door kon breken. Als hij dat al deed overigens, want her en der zaten wolkenvelden de zon ook nog in de weg. En dat werd maximaal 23 graden vandaag. Morgen start met een enkele bui, verder stapelwolken en flinke zonnige periode. Wel een stuk koeler dan de afgelopen dagen, want dat wordt maximaal 21 graden. De dagen erna nog steeds zonnig en een klein beetje warmer.
En dan nog even dit, want vanmorgen kon je bij Goedemorgen Zeeland getuige zijn van een ontmoeting tussen Elsa en een spin. Dat was niet alleen te horen, want doordat je tegenwoordig ook mee kunt kijken met onze radio-uitzendingen, was het ook te zien. Even die app openen, kijk even wat voor foto het is. Even kijken of dat lukt hoor, dan ga ik naar Instagram. Ja, en dan was dit nog maar een plaatje van de spin. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.